hengsten, dan de jonge hengsten en dan het algemeen kampioenschap 2013. Wat een spanning hangt er hier in de lucht. Wat is het weer een feest. Hier deze prachtige hengstenkeuring van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. Nou, je hebt het allemaal mee kunnen krijgen. Hengsten die geplaatst zijn voor de finale. We beginnen dus met de oudere hengsten. Zij gaan zo dadelijk één voor één hun opwachting nog een keer maken. Juryleden komen binnen. Friesland, we klappen even mee. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it now. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got blood on your Kampioenskeuring, oude hengsten. Dames en heren, ze gaan binnenkomen. Championship of the Oldest Stallions, kampioenschap oude hengsten. Dames en heren, ik ga ze één voor één zo dadelijk nog een keer aan u voorstellen wanneer de rij helemaal compleet is.
Ze blijven staan. Het kampioenschap staat hier. Jasper 366. Onne 376. Beert 411. Aan 416. Harmen 424. Jorren 430. Jerke 434. En Jesse 435. We gaan instappen. Acht hengsten. Het kampioenschap oude hengsten. Dames en heren, heel de wereld kijkt mee. Deze kampioenskeuring oude hengsten. Voordat ze zich straks nog individueel 1 keer kunnen presenteren, gaan we toch afscheid nemen van een paar hengsten. We gaan zo dadelijk bij de in-uitgang even halt houden. Jasper mag even opstellen, de rest mag even halt houden. Gaat hij nog een ronde mee? Of gaan we hier afscheid nemen van Jasper? Jasper gaat nog een ronde mee. Onne 376. Halt houden graag. Onne 376. We hebben kwaliteit in de baan. De beste hengsten van Stamboek. Maar we gaan afscheid nemen van Onne. Beert 411. Gaat de doek vallen? Of mag hij nog binnen blijven? Beert 411. Blijft binnen. Aan 416 gaan we afscheid nemen van Aan op dit moment. Het zou natuurlijk geen schande zijn, want je behoort al tot het beste van het beste. Aan blijft binnen. Harmen 424. Wat is dit toch geweldig spannend altijd. Prachtige muziek trouwens. Live in de uitzending, dames en heren. Oh ja, Harmen 424. Meneer Tonen die staat daar met knikkende knieën. Harmen blijft nog even binnen. Jorren 430. Gaat het doek vallen? Gaat hij een ronde verder?
We nemen afscheid van Jorren. Geef hem toch een geweldig applaus. Jerke 434. Ja. Helaas, ook van Jerke gaan we afscheid nemen. En de laatste. Jesse 435. Gaan we hem terugzien. In het vervolg van deze kampioenskeuring of valt de doek. Het doek gaat vallen. We nemen afscheid van de Jesse. Vier hengsten gaan zich individueel nog 1 keer laten zien aan de jury. Gaan de baan verlaten op 1A. En de strijd nu nog over Jasper, Beert, Aan en Harmen. Gaan stappend weer binnenkomen. Opstellen voor de jury. Vervolgens naar de hoek. Eén keer een laatste blik op Jasper 366. Dank u wel. Beert 411. Gaat u gang. Kunnen u slecht horen? Aan 416. Gaat u gang. 마음이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 발
De laatste. Harmen 424. En ik kan horen hier in het midden dat u meeklapt. Dat komt niet echt luid over, mensen. Hier is Harmen 424. En dat waren ze. Alle 4 hengsten komen in stap binnen. Gaan naar de ontknoping. Fokkers, eigenaren van de kampioen en reservekampioen, willen we graag zo dadelijk in de piste voor de huldiging. Spanning loopt op, mensen. Even goed bekijken. Een laatste blik. We gaan ze opstellen op de AC-lijn. In volgorde van de catalogus, zodat iedereen goed zicht heeft op de hengsten. Jasper 366, Beert 411, Aan 416 en Harmen 424. Met het front dus naar de korte zijde richting de KFPS-tent. Wilt u de AC-lijn vrijmaken? Dank u wel. We keren ze niet naar de VIP-lounge. Laat ze in de rechte lijn staan.
De Harry Draaier zal even in het algemeen nog iets zeggen over de kwaliteit van de hengsten. En dan zal hij de kampioen en de reservekampioen aanwijzen door middel van het geven van een hand aan de groom van de betreffende hengst. Harry, op de AC-lijn met het front naar de korte zijde. Die kant op, zegt de ringmeester. Kom maar. Daar is Jasper. Daar is Beert. Daar is Aan. Daar is Harme. Mooi die lijn verdelen. Daar staan ze. Bosma, stop maar. Harme iets meer naar achter op de AC-lijn. Goed. De Draaier. Eerst even de algemene woorden. Dan is het aan u om straks de kampioen aan te wijzen. Goed, ja dames en heren, voor mij ook even een nieuwe vorm, even mijn weg hierin zoeken. Ik begin even met algemeen iets te zeggen van deze groep. Ik denk dat we er sowieso een mooie 4 beste paarden terug hebben. Die allemaal opvallen door hun beste manier van bewegingen. Mooi van type zijn. We beginnen even met 366. Ja, je leeftijd is blijft er wat aan te zien, maar het is een fenomeen wat de beweging betreft. Dan 411, een hele mooie verschijning, een rijke verschijning, een heel best in zijn manier van beweging. 416, opvallend mooi exterieur, mooie veel lengte ook in het kruis. Stap verder voldoende, heeft een beste draf laten zien met de kampioenskeuring. En dat geldt eigenlijk ook voor 424, die mooie verschijning is en mooie luxigheid toont en ook goede beweging heeft getoond. Maar toch moeten we een keuze maken. Nou, dat gaat nu als volgt. Ik loop het heen en weer en degene die ik straks al allereerst de hand geef, dat is dan de kampioen. Dus ik ga nu los. Hij gaat los, mensen. Oei, oei, oei. Waar loopt hij naartoe? Zie de weg waar hij kwijt is. Spannende muziek. Wie wordt er kampioen bij de oudere hengsten? Oeh, blijft hij staan? Hij zoekt. Hij zoekt. Wat een spanning. Wat een spanning. Hij kijkt daar even bij Jasper. Hij gaat terug. Hij gaat terug. Hij kijkt nog eens een keer. En dit is de kampioen. Beert 411. Nu de reservekampioen. De reservekampioen Jasper. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Fokkers, eigenaren, kom erbij en wij gaan huldigen. Kampioen Oude Hengsten 2013. Dames en heren, Beert 411. En daar komt hij weer! Gefokt bij de familie Oosinga in Pingjum. De eigenaren, de broeders van Maan in Ede en de Rietstraat in Bommels. Beert, zoon van de reservekampioen Jasper. Kijk eens wat een rij blije gezichten. Wat een kampioen. Vader Jasper, gefokt bij de familie Wijma in Jislum.
de reservekampioen van dit jaar. Beide hengsten keren straks terug voor het algemeen kampioenschap. Prachtige beelden, dames en heren, fotografen hier talrijk aanwezig. Willen de betrokken mensen nog even vastleggen. Naast de kampioen oude hengsten, Beert 411. Dames even een beetje dichter tegen elkaar. Dit zijn de plaatjes, dames en heren, waar we met z'n allen naartoe gewerkt hebben vandaag. Trotse voorzitter hier naast mij. Geniet van het moment. Kijk, die kampioen genieten. De oortjes naar voren, de oortjes weer aandachtig naar achteren. Beert 411. Straks meedingend voor de algemene titel. Vader Jasper, eervol reserve kampioen. Goed, dan denk ik dat ik de Fokkers-eigenaren verzoek om weer plaats te nemen. En dan gaan we zo dadelijk, dames en heren, bij de hengsten nog één keer aanmoedigen. Ereronde. En dan gaan we naar het kampioenschap jonge hengsten. Leeuwarden, dames en heren, wat een sfeer hier vandaag. Leeuwarden kan misschien ook de titel Europese hoofdstad van het jaar worden. We gaan een bidboek aanbieden. 50 Friese paarden gaan we daar naartoe naar Amsterdam. En wordt Leeuwarden culturele hoofdstad van het jaar. Nou, voor mij wel, want hier hebben we geweldige kampioenen. Beert en zijn vader Jasper. De mensen gaan staan, dit is mooi. Dankjewel. Kampioenschap jonge hengsten. We gaan ze binnenhalen, zelfde procedure.